verhaaltje horen? Nou, ik ken het meest ongelooflijke verhaal ooit. Mijn verhaal. Mijn legende. De legende van de gelaarste kat. Net als alle grootse verhalen begint het met een nederige gato. Ik betrad het etablissement op zoek naar een beetje informatie. De klanten zagen me niet staan. Totdat ik ze herinnerde aan mijn reputatie. De mannen vertelden wat ze wisten. Dat de bandieten Jack en Jill de toverbonen te pakken hadden gekregen. De legendarische bonen waar ik mijn halve leven naar op zoek was, zouden me leiden naar het kasteel van de reus en de gans met de gouden eieren. Ik zou eindelijk mijn schuld terug kunnen betalen aan mijn geboorteplaats San Ricardo. Ik moest de schuilplek vinden van die Jack en Jill. Ik kon ruiken dat een van die bandietos me kon helpen. Maar opeens ging hij er vandoor. Wat hij ook wist, het was belangrijk genoeg om zich te verstoppen. Maar als ik die bonen wilde hebben, moest ik hem vangen. Maar de andere bandietos gingen dat niet gemakkelijk om. Vrees me, als je durft. Ik zou dolgraag willen blijven spelen, maar ik moet gaan. Mijn flair was zonder weerga. Pak me dan, gato. Ik moet nodig met de... Maar signorita, wat voert u naar deze gevaarlijke plek? Ik had de bandiet in het nauw gedreven. Jammer genoeg waren er... Hey, El Gato. Complicaties. Kijk, de gelaarste kat. De kat. De vriendjes van de bandiet vertrokken. Ik zou snel te weten komen wat ik wilde weten. Dus, mi amigo, denk je ook niet dat dit makkelijker zou zijn geweest zonder al dat gerem? Jack en Jill logeerden in het hotel. En bij zich hadden ze de toverbonen. Eigenlijk was er een groot feest. Maar dit waren zaken. Ik had geen tijd om plezier te maken. Maar ja, misschien wel een klein beetje tijd. Het was het chicste hotel in de stad. En niets kon me tegenhouden. Met die bonen kon ik de inwoners van San Ricardo mijn schuld terugbetalen. In het gastenboek stond vast wel waar Jack en Jill waren. Ik hoefde het alleen te pakken. Maar ik mocht niet gezien worden. Er stond een beloning op mijn hoofd. Kamer 7. Voordat ik daarheen kan, moet ik eerst afrekenen met andere obstakels. Maar hoe kan... Hey, zag jij iets? Zoals? Is er iemand verdacht? Die zie ik hier. Overal waar ik kijk. Ik mocht niet gezien worden. Als Jack en Jill werden gewaarschuwd, kon ik wel dag zeggen tegen de boon. Verderop was de kamer. Maar eerst moest ik langs mijn vriend uit de haven. Het hotel was erg oud. Net als de krakende vloerplanken. Wat is dat? Ik was gesnapt. Maar gelukkig bood het vuurfeest een goede afleiding. Que bonita. Stond bij de deur van Jack en Jill's kamer. Er was alleen één probleem. Hij zat op slot. Maar voor mij was dat nauwelijks een probleem. Het moeilijkste was de bonen te pakken krijgen. Daarvoor moest ik mijn allerbeste sluipvaardigheden gebruiken. Hé, wat is er gaande? Wie is dat?
Nee, jij blijf waar je bent. Au. Die bonen zijn van mij. Ik? Jij breekt mij? Jij breekt mij? Zochten jullie iets? Nee. Room service. Mijn vriend vertelde me niks. Ik moest weten wat hij wist. Zat hij ook achter de toverboon aan? Jij hebt me mijn bonen gekost. Doe me dan in ieder geval de eer met me te duelleren. Je zult beter moeten doen dan dat. Kijk, de gelaasde kat. Daar, grijp hem. Foutje. Misschien toch niet zo goed als ik dacht. Ik bedoel, daar heb ik nooit aan getwijfeld. Je maakt dit niet makkelijk voor me. Ik was bang dat ik een paar pond aangekomen was. Deze achtervolging eindigt hier. En wel nu. Er is niets dat je kunt doen. Behalve dat dan misschien. Nou, grijp hem! Geef mij heel even. Ik heb je. Je kunt op geen enkele manier... Maar alleen een dwaas zou. Nou, dan is die vraag ook weer beantwoord. Er is in deze stad ruimte voor maar één verbazingwekkende kat. Wie ben jij? Ik bewonder je vaardigheden. Maar ik kan niet toestaan dat je zo doorgaat. Nu heb ik je. Denk je dat je weer kunt ontsnappen? Kauw! Gelukkig kon het niet nog erger worden. Of misschien ook wel. Die kat! Grijp hem! De kattenmepper raakt nooit een kat kwijt. Men zou nog denken dat je een scheidlijster was. Ik was niet trots. Wat hebben we hier? Zeker sfeertje. Een duidelijk gevoel van verwachting. Ik stond tegenover degene die me mijn informatie gekost had. Ik was klaar om te vechten. Dance battle!
Lekker vloeiend, hè? Dance Battle gewonnen. Maar dat was geen verrassing. Maar wat er daarna gebeurde... Mijn rivaal. Een vrouw. Dat verklaarde een hele hoop. Ze heette Kitty. Maar de echte verrassing moest nog komen. Humpty Alexander Dumpty. Vroeger was hij mijn beste vriend. Hij was als een broer voor me. Alleen al door hem te zien, kreeg ik een flashback. Zoals dit. Ik kwam in het tehuis voor weggelopen kinderen. Een katje. Een onmogelijk schattig katje. Op mijn eerste dag had Humpty het voor me opgenomen. En in ruil daarvoor besloot ik altijd bij te zullen staan. Humpty had het over legendes en uitvindingen die mijn wildste dromen te boven gingen. Maar het vaakst vertelde hij over het kasteel in de wolken. En de bomen met een magische kracht. Humpty was het brein, ik de spieren. Gewoon een klein katje en een ei op zoek naar toverbonen. Wat was er nou gewoner dan dat? Gaandeweg kwamen we in de problemen. Maar waar ik een held werd... betrad Humpty een donkere pad. Hij kreeg me zover dat ik de inwoners van San Ricardo bestal. Onze geboorteplaats. Schande brengend over ons allebei. Ik wist te ontsnappen. Mijn broeder niet. We hebben elkaar nooit meer gesproken. Tot vandaag. Humpty was nog steeds op zoek naar de bonen. En nu had hij ze gevonden. We zouden samen onze schuld aan San Ricardo terugbetalen. Hij wist precies waar hij ze kon vinden. Maar Jack en Jill waren rap te benen. Natuurlijk wist hij daar ook iets over. Dit was niet het plan! Je haalt me het bloed onder de klauwen vandaan. We hebben een plan waar we ons aan moeten houden. En ik sta erop deze keer eerst te gaan. Ga je gang. Dank je. Wist jij hiervan? Natuurlijk niet. Ja hoor, bedankt. Dit kleine biggetje ging naar de slager. En dit kleine biggetje was stil en geen klager, oké? Waar is Humpty? Ik weet niet. Hij zei dat hij hier zou zijn. Hé, hey, jongens! Wat? Naar jou. Hey, tijd! We moeten weg. We komen wel terug. Jill, geef me mijn schietijzer.
niet iets? De bode? Ik had het nogal druk. De bode. Oké, ik ga wel terug. Wat kan mij al die ellende en wat dan niet schelen? Oké. Het is ons gelukt. Niet echt. Heb je daar een plan voor? Beetje. Humpty wist waar hij heen moest. Al vanaf dat we klein waren had hij dit zitten plannen. Zorgvuldig planten we de bonen en wachten. En wachten. En toen gebeurden er wonderlijke dingen. Er waren wolken, sneeuw, een beetje wind. Ontzettend mooie bliksem. We renden, we klommen, we deden een dutje. En klopt nog wat meer. Totdat we eindelijk bij het kasteel aankwamen. En de plek van onze schat. Maar hoe sterk we ook waren en hoe graag we het ook wilden. Er was geen beweging te krijgen in het gouden ei. Maar zoals altijd had Humpty een plan B. Dit is geen veilige plek. Moet je zien hoe groot dat is. Daar is ze. Eindelijk. De gouden gans. Zullen we haar pakken? Het wordt me te veel. Ik moet even bijkomen. Ga maar alvast zonder me. Ik ga wel voor. Oh nee, we zijn dit hele eind gekomen. En nu er een schat is, neem jij de leiding? Kat. Ze is weg. Deze keer mag jij eerst. Oh, dank je. Wacht, waarom? Zomaar. Oh. Ik snap het. Ben er bijna. Hé, hey kat, heb je de gans al? Oeh, hey, hallo daar, señorita. Leuk hier tegen te komen. Gaat goed. We hebben hem. We hebben hem. We hebben hem niet. Weer een karweitje voor mij dan. Kom hier nu. Hoe kwam je? Oh, laat ook maar. Moet je die mooie bloem zien? Zoiets heb ik nog nooit eerder gezien. Je moet daarmee ophouden. Waarmee? De gans is daar. Ik neem aan dat jij daar bent als ik er ook ben. Wie weet. Je bent erg sloom vandaag. Als jij zo snel bent, waarom pak jij de gans dan niet? En alle pret missen? Mooi niet. Lief gansje. Wat was dat? Bij nader inzien wil ik het niet weten. Wat was dat geluid? Excuseer. Ze hebben het over de grote plaag. Het is maar een verhaal. Maar goed, vang jij die gouden gans maar. Dat lukt je wel. En jij gaat niet omdat... Ik moet belangrijke plannen maken. En jij? Ik ben niet gek. Volgens mij weten we wat er zo gebeurt. Ik kom dichterbij, jij vliegt weg.
Nou, deze keer mooi niet, mi amigo. Deze keer wacht ik tot jij naar mij komt. En daar gaan we weer! Kat, pas op! Ik? Ik heb ergere vijanden meegemaakt dan een domme plant. Ik zal voorzichtig zijn. Jij was een waardige tegenstander. Maar ik heb deze strijd gewonnen. Eindelijk hadden we de gans. De gans die de gouden eieren gelegd had. We verlieten het kasteel van de reus net zoals we gekomen waren. In stijl. Weet je wel hoe lang ik moet drogen? Niet goed. Hallo? Hallo? Jongens! Dank je, kat. Dacht dat ik er was geweest. Ik zal er altijd voor je zijn, broertje. Jongens. Denk aan mooie dingen! Ha, je klinkt blikkerig. Nee, jij klinkt blikkerig. Hou eens op met ruzieën. We kwamen veilig aan bij de voet van de bonenstaak. Maar die veiligheid duurde niet lang. Kitty en ik werden overmeesterd dankzij superieure tactieken. Ze kwamen voor de gans, maar ze gingen met meer weg dan ze verwacht hadden. Kitty en ik wisten dat we hem moesten vinden. We volgden de sporen terug naar het bandietenkamp. Onvermijdelijks in de lucht. En ja hoor, daar zijn ze. Dankzij mijn scherpe zintuigen kan ik de kleinste valstrik mijlenver herkennen. Even gaan liggen. Ik blijf dingen zien. Wat je niet weet, is dat ik de grootste sluiper in de geschiedenis van het sluipen ben. Oeps. Dat is hem. Grijp hem! Humpty, ik ben hier om je te redden. Jij? Je had me kunnen waarschuwen. Oké, dan ga ik maar weer. Leuk je ontmoet te hebben. Ik was aan het gevaar van de ontploffing ontsnapt. Al zat er duidelijk meer gevaar aan te komen. Uitzien te komen voordat de hele mijn instort. Of er moet iets belangrijkers voorbij komen. Kitty, ik wilde net Humpty gaan zoeken. Maar ik zie dat je hem al gevonden hebt. Wat zeg je dan? Nu snap ik het.
Je nam de tijd. Ik kan je daar laten zitten als je slim gaat doen. Wie werd er ook alweer afgeleid door een bol wol? Je was gezelliger toen je vol dynamiet zat. We hadden de gans en waren voorlopig veilig. We vierden de hele nacht feest. Twee oude vrienden en één nieuwe, verenigd in de overwinning. Maar 's morgens was de gans opeens verdwenen en mijn vrienden nergens te bekennen. En weer was ik alleen. Ik besloot naar huis te gaan, naar San Ricardo. Tot mijn grote verrassing was Hunty er al met de gans. En was mijn lot beslist. Hij had het vanaf het begin zo gepland en bleek een ware meester in het bedrog te zijn. Maar hij wilde zich niet alleen op mij wreken. De burgers van San Ricardo waren de volgende. Ik kon hem niet tegenhouden. Gelukkig had ik nog één echte vriend. Ik wist waar ik mijn zogenaamde broeder kon vinden. Ik kon alleen maar hopen dat ik niet te laat was. Kom mee. Je bent één groot probleem. Nee, hierheen. Humpty Alexander Dumpty. Hier laat ik je niet mee wegkomen. Je bent te laat, kat. De moedergans is onderweg. Ze komt voor haar jonkie. Help! De glazen kat heeft de gans! Help! Blijf hier. De mama zocht haar baby. En ze zou heel San Ricardo verwoesten tijdens het zoeken. Hans had Arends ogen. Mijn enige kans op redding was om weer eens te laten zien hoe goed ik kon sluipen en me vermommen. Dat scheelde niet veel. Volgens mij zouden ze de gans niet zonder gevecht opgeven. Gelukkig is vechten iets waar ik erg goed in ben. Hey, ik heb iets voor je! Kat, het spijt me! De stad was gered, maar mijn vriend
mijn broeder. Het noodlot voerde hen langs een ander pad. Humpty Alexander Dumpty was al die tijd al een gouden ei. Ik was vrij. Ik had mijn schuld aan de burgers van San Ricardo terugbetaald. Maar Kitty bleef nooit lang op dezelfde plek. En ze hield ook niet van afscheid nemen. Ik kon alleen maar hopen dat we elkaar op een dag weer tegen het lijf zouden lopen. Hun verhaal was afgelopen. Maar voor mij was dit gewoon weer een hoofdstuk in. De gelaarste kat! Verhaaltje horen? Nou, ik ken het meest ongelooflijke verhaal ooit. Mijn verhaal. Mijn legende. De legende van de gelaarste kat. Net als alle grootse verhalen begint het met een nederige gato. Ik betrad het etablissement op zoek naar een beetje informatie. De klanten zagen me niet staan. Totdat ik ze herinnerde aan mijn reputatie. De mannen vertelden wat ze wisten. Dat de bandieten Jack en Jill de toverbonen te pakken hadden gekregen. De legendarische bonen waar ik mijn halve leven naar op zoek was, zouden me leiden naar het kasteel van de reus en de gans met de gouden eieren. Ik zou eindelijk mijn schuld terug kunnen betalen aan mijn geboorteplaats San Ricardo. Ik moest de schuilplek vinden van die Jack en Jill. Ik kon ruiken dat een van die bandietos me kon helpen. Maar opeens ging hij er vandoor. Wat hij ook wist, het was belangrijk genoeg om zich te verstoppen. Maar als ik die bonen wilde hebben, moest ik hem vangen. Maar de andere bandietos gingen dat niet gemakkelijk om. Vrees me, als je durft. Wil je dit echt doen? Laat dit maar aan mij, hoor. Ah, willen het poesje spelen? Ik kom eraan! Noem je dat vechten? Nooit een kat in het nauw. Ik kom eraan! Hij wil echt met mij vechten. Ik regel dit wel. Waarom staan jullie idioten daar zo? Aanvallen! Hij wil echt met mij vechten. Mijn vecht! Ik kom eraan! Iemand anders naar voren komen? Klaar of niet, hier komt Ben je daar klaar voor, kat? Ik zou dolgraag willen blijven spelen, maar ik moet gaan. Mijn flair was zonder weerga. Pak me dan, gato.
Probeer maar eens te springen. Hij wilde niet dat ik hem volgde. Maar ik grijp altijd mijn kans. Hij zou me niet lang tegenhouden. Ik moet nodig met de... Maar signorita, wat voert u naar deze gevaarlijke plek? Je droomt niet. Kleine petieterige poesje nou zien. Val mij niet lastig. Dit was een makkie. Nu is het mijn. Kom je halen! Ik kom eraan! Val mij niet lastig. Ik vertel je mijn geheim nooit, Kat. Wil jij er nog één? Ik beloof dat ik geen ton meer zal gooien. Oh nee, daar ga je. Daar komt ie. Ik beloof dat ik geen ton meer zal gooien. Oh nee, daar ga je. Jij blijft ze rollen en ik blijf ze ontwijken. De hele dag lang. Daar komt ie. Ik moet toegeven, senor. Je hebt aardig wat tonnen. Pak hem dan als je kan. Thank you.
Jammer genoeg waren er... Hey, Elgato. Complicaties. Kijk, de gelaarste kat. Grijpen, de kat. Grijpen. Ben je er klaar voor? Druppeltje bij mij te bekennen. Lief poesje. Oh, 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 oh. Lief poesje. De vriendjes van de bandiet vertrokken. Ik zou snel te weten komen wat ik wilde weten. Dus, mi amigo, denk je ook niet dat dit makkelijker zou zijn geweest zonder al dat gerem? Jack en Jill logeerden in het hotel. En bij zich hadden ze de toverboom. Eigenlijk was er een groot feest. Maar dit waren zaken. Ik had geen tijd om plezier te maken. Maar ja, misschien wel een klein beetje tijd. Het was het chicste hotel in de stad. En niets kon me tegenhouden. Met die bonen kon ik de inwoners van San Ricardo mijn schuld terugbetalen. In het gastenboek stond vast wel waar Jack en Jill waren. Ik hoefde het alleen te pakken. Maar ik mocht niet gezien worden. Er stond een beloning op mijn hoofd.
Als ik het boek naast me neerleg, hoef ik me niet steeds om te draaien. Kamer 7. Voordat ik daarheen kan, moet ik eerst afrekenen met andere obstakels. Maar hoe kan... Hey, zag jij iets? Zoals? Is er iemand verdacht? Die zie ik hier. Overal waar ik kijk. Ik mocht niet gezien worden. Als Jack en Jill werden gewaarschuwd, kon ik wel dag zeggen tegen de bonen. Bewoog dat standbeeld nou? In de gaten, meneertje Cactus. Ik moet even gaan liggen. Ik blijf dingen zien. Verderop was de kamer. Maar eerst moest ik langs mijn vriend uit de haven. Het hotel was erg oud. Net als de krakende vloerplanken. Wat is dat? Ik was gesnapt. Maar gelukkig bood het vuurfeest een goede afleiding. Qué bonita. Nee, is todo afgelopen? Deur van Jack en Jill's kamer. Er was alleen één probleem. Hij zat op slot, maar voor mij was dat nauwelijks een probleem. Het moeilijkste was de bonen te pakken krijgen. Daarvoor moest ik mijn allerbeste sluipvaardigheden gebruiken. Wat is dat? Je ziet spoken. Hé, wat is er gaande? Wie is dat? Jij! Blijf waar je bent! Zijn van mij. Ik? Jij breekt mij? Jij breekt mij? Zochten jullie iets? Nee. Room service. Mijn vriend vertelde me niks. Ik moest weten wat hij wist. Zat hij ook achter de toverboon aan? Jij hebt me mijn bonen gekost. Doe me dan in ieder geval de eer met me te duelleren. Je zult beter moeten doen dan dat. Kijk, de gelaasde kat. Oh. Daar, grijp hem. Oké, Gato, kom op.
Laat dit maar aan mij over. Hier kom. Ik hoop dat je er klaar voor bent. Ik kom eraan! Af en af! Ik zal je liggen! Foutje. Misschien toch niet zo goed als ik dacht. Ik bedoel, daar heb ik nooit aan getwijfeld. Wie ben jij? En wat doe jij hier? In deze stad ruimte voor maar één verbazingwekkende kat. Ik bewonder je vaardigheden. Maar ik kan niet toestaan dat je zo doorgaat. Waarom zo stilletjes? Heb je iets te verbergen? Ik krijg je wel. Dat beloof ik je. Maak dit niet makkelijk voor me. Oh. Ik was bang dat ik een paar pond aangekomen was. Deze achtervolging eindigt hier. En wel nu. Er is niets dat je kunt doen. Behalve dat dan misschien. Nou, grijp hem! Geef mij heel even. Voel als je wilt. Laars. Dat je er klaar voor bent.
Nessie. Snel genoeg voor je? Je bent van mij! Lijkt dat ik hier... Waarom ook niet hier komt. Doe het. Ik heb je. Je kunt op geen enkele manier. Maar alleen een dwaas zou. Nou, dan is die vraag ook weer beantwoord. Er is in deze stad ruimte voor maar één verbazingwekkende kat. Wie ben jij? Ik bewonder je vaardigheden, maar ik kan niet toestaan dat je zo doorgaat. De mensen genoten volop van het vuurfeest. Ze hadden geen idee wat voor spektakel ik achter hun rug opvoerde. Alleen een gek zou de haven oversteken. Of een andere gek die achter hem aan zat. Ik krijg je wel. Dat beloof ik je. Nu heb ik je. Denk je dat je weer kunt ontsnappen? Kauw! Gelukkig kon het niet nog erger worden. Of misschien ook wel. Die kat! Grijp hem! Wil je knokken, poesje? Klaar voor een echte vijand. Pas op. Genoeg voor iedereen! Oké, Kato, kom op! Ha, klaar voor een echte vijand? Gaan we nu allemaal in zit staan. De
kattenmepper raakt nooit een kat kwijt. Oké, Kato, kom op. Geen zweetdruppeltje bij mij te bekijken. Ik laat je zien hoe het moet. Ik kom eraan. Men zou nog denken dat je een scheidlijster was. Ik was niet trots. Ik bewonder je vaardigheden, maar ik kan niet toestaan dat je zo doorgaat. Wat hebben we hier? Er hing een zeker sfeertje. Een duidelijk gevoel van verwachting. Ik stond tegenover degene die me mijn informatie gekost had. Ik was klaar om te vechten. Dance battle! Dance Battle gewonnen. Maar dat was geen verrassing. Maar wat er daarna gebeurde... Mijn rivaal. Een vrouw. Dat verklaarde een hele hoop. Ze heette Kitty. Maar de echte verrassing moest nog komen. Humpty Alexander Dumpty. Vroeger was hij mijn beste vriend. Hij was als een broer voor me. Alleen al door hem te zien, kreeg ik een flashback. Zoals dit. Ik kwam in het tehuis voor weggelopen kinderen. Een katje. Een onmogelijk schattig katje. Op mijn eerste dag had Humpty het voor me opgenomen. En in ruil daarvoor besloot ik altijd bij te zullen staan. Humpty had het over legendes en uitvindingen die mijn wildste dromen te boven gingen. Maar het vaakst vertelde hij over het kasteel in de wolken. En de bonen met een magische kracht. Humpty was het brein, ik de spieren. Gewoon een klein katje en een ei op zoek naar toverbonen. Wat was er nou gewoner dan dat? Gaandeweg kwamen we in de problemen. Maar waar ik een held werd... betrad Humpty een donkere pad.
Hij kreeg me zover dat ik de inwoners van San Ricardo bestal. Onze geboorteplaats. Schande brengend over ons allebei. Ik wist te ontsnappen. Mijn broeder. We hebben elkaar nooit meer gesproken. Tot vandaag. Humpty was nog steeds op zoek naar de bonen. En nu had hij ze gevonden. We zouden samen onze schuld aan San Ricardo terugbetalen. Hij wist precies waar hij ze kon vinden. Maar Jack en Jill waren rap te benen. Natuurlijk wist hij daar ook iets over. Dit was niet het plan! Je haalt me het bloed onder de klauwen vandaan. Ik had de boskoets gemist. Dus die moest ik inhalen. Ik moest die koets inhalen. Voor de bonen. En voor mijn eer. Hier bewees ik mijn ontzettende lenigheid en behendigheid. Wanneer gaan we beginnen met het echte plan? Werd er niet gemakkelijker op. Ik dacht dat het misschien allemaal wel goed zou komen. Waarom duurt het zo lang? Maak je geen zorgen. Ik ben er bijna. Stil, anders horen ze je. Te houden. En ik sta erop deze keer eerst te gaan. Ga je gang. Dank je. Wist jij hiervan? Natuurlijk niet. Ja hoor. Bedankt. Misschien vind jij dit grappig. Wees een beetje voorzichtig. Stil maar, biggetje, jij lekker dier. Kat heeft voor jou een degen hier. Ah, je bent echt een geweldige moeder. Klein, klein biggetje in de top van de bomen. Nu heel stil zijn, anders gaat de vijand komen. Slager. En dit kleine biggetje was stil en geen klager, oké? Je bent een kat met onverwachte talenten. Hey Jill, dit is leuk, hè? Ik vind het leuk als je praat. Wij maken heel wat mee, hè? Volgens mij gaat me dit lukken. Eerst steel je mijn bonen en nu mishandel je mijn koffer.
van mijn Jack afsluit. Hé, ben ik blij dat ik dat niet hoef te doen. Hoe zie ik eruit? Ik heb een verrassing voor je, Poesje. De hele dag spelen hoor, Poesje. Nog steeds goed. Ik zou dolgraag met je meedoen, maar ik weet wel. Rijden in stijl. Er moet een makkelijke manier zijn om te rijden. Gevaarlijk te worden. Moet volhouden. Ik moet terug voor die bomen. En ik moet in leven blijven. Stevige koffer. Vergeet je niet iets? De bonen? Ik had het nogal druk. De bonen. Oké, ik ga wel terug. Wat kan mij al die ellende en wat dan niet schelen? Oké. Weet je zeker dat alles goed met je is? Oh, maak je maar geen zorgen over mij. Dit doe ik elke dag. Je lijkt behoorlijk op je gemak. Je weet het misschien niet, maar je helpt me niet echt. Die bonen, zeg. Is een makkie, zeg. Wil je dat ik je kom helpen? Heb eens. Je weet dat ik erbij zou willen zijn, maar ik moet sturen. Nu weet ik weer waarom ik ben gestopt met naar jou te luisteren. Lukt het allemaal een beetje naar beneden? In angst. Ik heb mijn hele leven geoefend voor die bonen. Die bonen gezien, ouwe vriend. Geef me nou gewoon maar even de ruimte, oké? Ik heb de laatste boom. Kom, we gaan. Het is ons gelukt. Niet echt. Heb je daar een plan voor? Weet je. Humpty wist waar hij heen moest. Al vanaf dat we klein waren had hij dit zitten plannen. Zorgvuldig planten we de bonen en wachten. En wachten. Gebeurden er wonderlijke dingen. Er waren wolken, sneeuw, een beetje wind. Ontzettend mooie bliksem. We renden, we klommen, we deden een dutje. Ik weet nog wat meer. Tot dan.
dat we eindelijk bij het kasteel aankwamen. En de plek van onze schat. Maar hoe sterk we ook waren en hoe graag we het ook wilden, er was geen beweging te krijgen in het gouden ei. Maar zoals altijd had Humpty een plan B. Dit is geen veilige plek. Moet je zien hoe groot dat is. Daar is ze. Eindelijk. De gouden gans. Zullen we haar pakken? Het wordt me te veel. Ik moet even bijkomen. Ga maar alvast zonder me. Ik ga wel voor. Oh nee, we zijn dit hele eind gekomen. En nu er een schat is, neem jij de leiding? Kat. Ze is weg. Deze keer mag jij eerst. Oh, dank je. Wacht, waarom? Zomaar. Oh, ik snap het. Je doet het geweldig, Kat. En jouw geklets maakt het er niet makkelijker op. Ik ben er bijna. Hey Kat, heb je de gans al? Oeh, hey hallo daar, señorita. Leuk hier tegen te komen. We hebben hem niet. Weer een karweitje voor mij dan. De gelaarste kat in een laars. Ai, ai, ai. Nu! Dit is een hele vreemde plek. Volgens mij heb ik door hoe dit moet. Ah.
Hoe kwam je... Oh, laat ook maar. Moet je die mooie bloem zien? Zoiets heb ik nog nooit eerder gezien. Wat gebeurt er daarboven? Oh, ik heb me toch een lol. Je moet daarmee ophouden. Waarmee? De gans is daar. Ik neem aan dat jij daar bent als ik er ook ben. Wie weet? Je bent erg sloom vandaag. Als jij zo snel bent, waarom pak jij de gans dan niet? En alle pret missen? Mooi niet. Wat was dat? Bij nader inzien wil ik het niet weten. Maar een kleine gatto in een heel groot kasteel. Wat was dat geluid? Excuseer. Ze hebben het over de grote plaag. Het is maar een verhaal. Maar goed, vang jij die gouden gansbaan. Dat lukt je wel. En jij gaat niet omdat... Ik moet belangrijke plannen maken. En jij... Ik ben niet gek. Volgens mij weten we wat er zo gebeurt. Ik kom dichterbij, jij vliegt weg.
Nou, deze keer mooi niet, mi amigo. Deze keer wacht ik tot jij naar mij komt. En daar gaan we weer! Pas op. Ik? Ik heb ergere vijanden meegemaakt dan een domme plant. Ik zal voorzichtig zijn. Waarom deed ik dit ook alweer? Jij was een waardige tegenstander, maar ik heb deze strijd gewonnen. Eindelijk hadden we de gans. De gans die de gouden eieren gelegd had. We verlieten het kasteel van de reus net zoals we gekomen waren. In stijl. Goed hoor. Dat scheelde niet veel. Ziet er goed uit, toch? Niemand vindt een opschepper leuk, Kat. Leuk! Krijg je al door hoe het moet? Doe jij altijd zo?
Weet je wel hoe lang ik moet drogen? Niet goed. Hallo? Hallo? Jongens! Kan iemand me helpen? Ik denk dat ik hier dan maar even wacht. Zit nog steeds een beetje vast. Ik snap niet eens hoe je daar terecht gekomen bent. Dank je, Kat. Dacht dat ik er was geweest. Ik zal er altijd voor je zijn, broertje. Hou je maar vast en zweef omlaag. Echt waar? Ja, echt waar. Woehoe! Dit is best wel leuk. Zo rol ik nou eenmaal. Een hele gewone dag in mijn leven. De kant. Woehoe! Gewoon een lekker beetje glijden is goed voor je hart. Hey, kijk uit wat je doet. Word hier ondertussen een echte expert. Moet je mij zien? Hey, kijk mij nou. Jongens, denk aan mooie dingen! Ha, je klinkt blikkerig. Nee, jij klinkt blikkerig. Hou eens op met ruzieën.
kwamen veilig aan bij de voet van de bonenstaak. Maar die veiligheid duurde niet lang. Kitty en ik werden overmeesterd dankzij superieure tactieken. Ze kwamen voor de gans, maar ze gingen met meer weg dan ze verwacht hadden. Kitty en ik wisten dat we hem moesten vinden. We volgden de sporen terug naar het bandietenkamp. Er hing iets onvermijdelijks in de lucht. En ja hoor, daar zijn ze. Wil je dit echt doen? Ik reken wel af met die. Oké, dit is het. Er is genoeg voor iedereen. Hij wil echt met mij vechten. Nou is het mijn beurt. Wil niemand anders naar voren komen? Oké, Gato, kom op. Dankzij mijn scherpe zintuigen kan ik de kleinste valstrik mijlenver herkennen. Ik moest de kamer in en Humpty redden. Als ik de bandiet kon besluipen, kon ik de sleutel pakken. Hallo? Hallo? Thank you.
En weer moest ik mij bewijzen in de donkere kunst van de mime. Blijf daar staan, schurk! Is dat? Nee, kan niet. Het is net alsof ik iets over het hoofd zie. Ik moet even gaan liggen. Ik blijf dingen zien. Wat je niet weet, is dat ik de grootste sluiper in de geschiedenis van het sluipen ben. Oeps. Dat is hem. Grijp hem! Ben je er klaar voor? Nu ben ik. Ik zal je leren. Wie wil er nog meer spelen? Laat maar zien wat jij in huis hebt. Is het mijn beurt? Humpty, ik ben hier om je te redden. Jij? Je had me kunnen waarschuwen. Oké, dan ga ik maar weer. Leuk je ontmoet te hebben. Ik was aan het gevaar van de ontploffing ontsnapt. Al zat er duidelijk meer gevaar aan te komen. Zien te komen voordat de hele mijn instort. Of er moet iets belangrijkers voorbij komen. Thank you.
schatje. Je droomt niet. Kitty, ik wilde net Humpty gaan zoeken. Maar ik zie dat je hem al gevonden hebt. Wat zeg je daar? Nu snap ik het. Ben je er klaar voor? Ja! Van mij! Volgens mij ben ik nu, hè? Ik kom je halen! Geen zweetdruppeltje bij mij te bekennen. Nu ben je... Dit afhandelen. Ik reken wel af met die kat. Ik kom je. Je nam de tijd. Ik kan je daar laten zitten als je slim gaat doen. Wie werd er ook alweer afgeleid door een bol wol? Je was gezelliger toen je vol dynamiet zat. We hadden de gans en waren voorlopig veilig. We vierden de hele nacht feest. Twee oude vrienden en één nieuwe, verenigd in de overwinning. Was de gans opeens verdwenen
en mijn vrienden nergens te bekennen. En weer was ik alleen. Ik besloot naar huis te gaan, naar San Ricardo. Tot mijn grote verrassing was Humpty er al met de gans. En was mijn lot beslist. Hij had het vanaf het begin zo gepland en bleek een ware meester in het bedrog te zijn. Maar hij wilde zich niet alleen op mij wreken. De burgers van San Ricardo waren de volgende. Ik kon hem niet tegenhouden. Gelukkig had ik nog één echte vriend. Ik wist waar ik mijn zogenaamde broeder kon vinden. Ik kon alleen maar hopen dat ik niet te laat was. Kom mee, kom mee. Je bent één groot probleem. Nee, hierheen. Humpty Alexander Dumpty. Hier laat ik je niet mee wegkomen. Je bent te laat, kat. De moedergans is onderweg. Ze komt voor haar jonkie. Help! De glazen kat heeft de gans! Help! Blijf hier. Mama zocht haar baby. En ze zou heel San Ricardo verwoesten tijdens het zoeken. Ik was de gouden gans alweer kwijtgeraakt. Maar ik had een nog veel groter probleem. Omwille van San Ricardo moest ik uit het zicht blijven.
Die gans had arendsogen. Mijn enige kans op redding was om weer eens te laten zien hoe goed ik kon sluipen en me vermommen. Dat scheelde niet veel. Volgens mij zouden ze de gans niet zonder gevecht opgeven. Gelukkig is vechten iets waar ik erg goed in ben. Laat maar zien wat jij in huis hebt. Thank you.
stad was gered, maar mijn vriend, mijn broeder, het noodlot voerde hen langs een ander pad. Humpty Alexander Dumpty was al die tijd our gouden ei. Ik was vrij. Ik had mijn schuld aan de burgers van San Ricardo terugbetaald. Maar Kitty bleef nooit lang op dezelfde plek. En ze hield ook niet van afscheid nemen. Ik kon alleen maar hopen dat we elkaar op een dag weer tegen het lijf zouden lopen. Hun verhaal was afgelopen. Maar voor mij was dit gewoon weer een hoofdstuk in. De gelaarste kat! Thank you.
Thank you.